1, 2, 3, 4. On the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. And I can't wait to get on the road again. Ja, ja, welkom bij de nieuwe Gypsy Mafia vlog. Ik mag de vlog beginnen, want ik heb de vlogcamera bij me. Ik ben onderweg naar Emmen. We gaan een clipshoot doen met de boys. Iedereen is er al. Charlie de Manager, Pieter Junior, Willem H, Nomad, Mella van de Clipfabriek. En natuurlijk wordt het weer een dikke clip. Je hoort hem op de achtergrond. En zijn we klaar met die clip opnemen, dan hebben we vandaag de opnames van de roast van de Gypsies. Comedy Central roast. En die jongens doen nog even een optreden daar. Ik vlog dat ook allemaal. En ik heb er zin aan. Abby on the B. Domme dingen, domme dingen. Je meisje die wil alleen domme dingen. Domme dingen, veel vriendinnen. Soms weet ik niet eens meer waar ik moet beginnen. Domme dingen, dit doet domme dingen. Je meisje die wil alleen domme dingen. Domme dingen, veel vriendinnen. Vaak weet ik niet eens meer waar ik moet beginnen. Gangsters. Normaal zit ik achter de wagen, hier komt hij wel uit het schuldeintje weg. We zijn hier een beetje video maken. Hij is hier ook met zijn V8. Kijk die man. We hebben dat moeten werken hoor. Voor dat te krijgen. Hoe spik? Domme dingen. Lekker. Nou, ben je klaar voor? Ik ben er altijd klaar voor, jongen. Welkom bij de Gypsy Mafia Vlogs. Bang bang, chidi chidi, bang bang. Spassiloop! Spassiloop! Staan ze hoor. Paupers United. Beste kijkers, kunnen jullie even meedelen dat Nomad nog steeds uit is en ook er niet meer afgaat? Snap je dat? Dus blijf hem gewoon kijken en delen en liken en subscriben. Omdat ze slecht sowieso kwaad is, ze trekt mijn leven net als haast. Ik word een wolf als het volle maan is. Ik vind je echt een liedje uit Linse Ranje. Met een liedje, het is een band zonder liedje. Ik noem het Hans zonder liedje. Domme dingen, domme dingen. Die meisje die wil alleen domme dingen. Domme dingen, veel verdienen. Soms weet ik niet waar je moet beginnen. Domme dingen, dit is domme dingen. Die meisje die wil alleen domme dingen. Domme dingen, veel verdienen. Vaak weet ik niet waar je moet beginnen. Geen race, geen boos. Jullie poesie is groot. Kijk, we pakken nieuw geld. Ik heb een olie op de pols. Allemaal vrienden zijn ziek. Met de aard met Mars. Deel alles naar geuze. Stek lang net los. Je wordt gek als je mij met de klok ziet. Geen stress, ik ga hard op een oxy. Ik reed bomen, goed is geen hostie. Ik ben gebrand aan elkaar, dat is een tosti. Alles snel is een keur. Van de kamp in de scheur. Ik ben de leider van de roedel. In de kleuren van de snel is een poedel. Domme dingen, domme dingen. Je meisje die wil alleen domme dingen. Domme dingen, veel verdienen. Soms weet ik niet eens meer waar ik moet beginnen. Ik ben sowieso pas, ik ben net als haast. Ik word een bonnet als het volle maan is. Ik vind je echt een echte liedje uit Linse Ranje. Met een liedje, het is een band zonder liedje. Ik noem het Hans zonder liedje. Schenk geen boos, ben je pussy is groot. Ik heb een pakken nieuw geld, ik heb een olie op de pols. Allemaal brennen zijn ziek, met de aardse op Mars. Deel alles net geuze, stik lang net plaats. Je wordt gek als je mij met de klok ziet. Geen stress, ik ga hard op een optie. Geen bomen, hoe de
zijn hostie. We gaan brand aan elkaar als een tostie. Alle snorren zijn terug. Van het kamp in de schurk. Willen leiden van een roedel. In de kleuren van een schapige poedel. Ja, ja, jongens, we zijn. Jordi gaat nu. Jordi gaat nu. Hij helemaal niet in de roze. Hallo. Nee, hoe koud dat? Heb je niet? Nee, ik zeg ik heb bewind, dus ik kan hier nou niet op de vlag waar gaan gim. Rustig in mijn vaartje rijden. Vroeger was ik heel druk bezig, maar nu kan ik thuis blijven. Je ziet hits verschijnen, kan de tijd verdwijnen. Met strepen en nu geld met lijnen. Jullie willen mij zijn en jullie willen mij horen. Ben geen Lionel Messi, maar toch blijf ik hits scoren. Ik wil 100 rooien, wat weet jij van voor je? Laat die kot in maar zitten, ben ik in die aanschooien. Onder de dag, eigen wagen of ze zitten vast. Jouw salaris wil je geen vies. Met salaris is een volle zak. Ja, mijn schoenen zijn duur. Waarom kijk je zo zuur? Ik heb geld in de kluis. En jij stress om de huur. Zijn mijn broer met dingen, maar met slimme mannen. Geen of veel, maar kunnen binnenvallen. Ik beloof je slimme plannen. Ik ga hard en dik als je wint te vallen. Ben het voorbeeld van je kids. Ja, we leven dit echt. We hebben date met je zus. Zus verlegen van de stek. Domme dingen, domme dingen. Je meisje die wil alleen domme dingen. Domme dingen, veel vriendinnen. Soms weet ik niet meer waar ik moet beginnen. Domme dingen, domme dingen. Je meisje die wil alleen domme dingen. Domme dingen, veel vriendinnen. Vaak weet ik niet eens meer waar ik moet beginnen. Goedemiddag. Goedemiddag. Mag dat niet? Ja, voor mij mag je alles. Nou, heb je dat allemaal zelf gedaan? Schil niet dat. Ja. Dat is Chupa Chup. Hallo. Hallo. Dat is de grote baas hè, die er binnen zit. Ja. Altijd netjes voorstellen. Ga staan hè. Twee patat en een bami schijf alstublieft. Ja. We hebben nog 26 ingevroren bami nasi schijven. Wil je die met mayonaise of zonder mayonaise? Zeg het maar. Zeg, dat is volle dommet. Geen diploma, maar wat is het vonnis? Van klein naar groot, tot de cirkel rond is. Maar jouw muziek, dat zit in ons bloed. Je moet niet denken, gaf je moet doen. Ik doe wat ik wil. Om eigen kracht en ik ben wat aan doen. En door te halen. Van mij te vallen.
staan. Ik wil 100 pakken en 100 messen. Mijn papa leerde me die wijze lessen. Ik laat me echt door niemand stressen. Want ik ben met Frank en ik hoop successen. Zijn we vrij, dan gaan we feesten. We zijn er iets gekker dan de meeste. Je kan altijd bij ons komen. Eén keer op eigen kracht en niks is gegeven. Ik was in de perskamer elke keer met gezicht. Oké, maar je bent niet Berry. Is Berry er wel? Berry is er gewoon helemaal niet. 25 juli stond hij hier als moest in dienst draaien. Oké, nou. Gaat het wel goed bij Berry of zeg ik nu iets heel vervelends wat er met Berry aan de hand is? Nee? Berry is niet vermist of zo, toch? Ik zie ook niemand weg gaan onderzoeken of zo. Oké, niemand interesseert ook iets van Berry. Nou goed, maakt het helemaal niet uit. Ik was helemaal maar ik was in de perskamer. En ik vond het wel mooi. Daar is airco trouwens. Alleen de bestuurskamer, dat doen ze hier natuurlijk niet. En ik kom oorspronkelijk kom uit Zwolle. En dan vind ik wel de mensen dat ik hier in Emmen ben. Ik ga wel een beetje zo praten. Ik kan ook een beetje zo spreken zo. Maar dan snapt de rest van Nederland, die snapt helemaal niks van wat allemaal is gezegd en zo. Maar dat is een beetje een soort two-in crowd. En ik kom uit Zwolle en ik had vrienden in Ommen. En ik vond het wel grappig, want ik ben nu met de trein ben ik ook hier naartoe gekomen. En wat ik altijd deed, ik had heel weinig geld ervoor. En dan kocht ik vaak, moest ik naar vrienden in Ommen, maar dan kocht ik een kaartje naar Dals. En toen kocht ik een kaartje naar Dals, ging ik in de trein zitten. En dan kon ik gewoon terug van een maatje zeggen, hey, maar hij stopt niet in dansen, weet je wel, dan zit hij hier in Ommen. En hij zei, ah, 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 en zei, ah, kut. En dan stapt hij zo uit en zei, zo, dat is eens. Dat vond ik wel mooi, weet je wel. Want ik toch voor weinig geld kwam ik dan in Ommen terecht. En het mooiste verhaal wat ik ooit heb meegemaakt toen ik in Ommen kwam. Ik zat in de trein naar Ommen. En we zijn er niet begonnen, hè. Ik kom straks gewoon weer echt thuis op. Ik zie nu al mensen denken van, dit is echt geen flikker aan. Gaat dit nu echt allemaal weer op? Dit is echt een begin kwijt. Straks kom ik echt op een grote plaats, gaan we echt beginnen, weet je wel. Maar in ieder geval, dus ik zit in de trein. En zit zo'n hele donkere jongen, zit allemaal met koffers en allemaal tassen, zit zo vlak bij mij. En ik zit een beetje met ze aan te kijken zo. En ik zit in de trein. En ik stap uit in Ommen. En hij komt zo achter me aangelopen. En dan gaat ze en zijn beetje zo. En hij zegt tegen mij, en volgens mij het Somali kwam nergens. En hij zegt tegen mij zo, Ommen, Ommen. Ik zo, yes, yes, Ommen, Ommen. Hij zo, oh, thank you, Ommen. Ik zo, yes, Ommen, Ommen. En hij loopt zo met mij mee. En hij laat me zo Piet zien. En ik kijk ineens zo, moest hij in Emmen zijn. Dus ik zeg zo, no! Ik zeg, ze pak hem zo vast en ik vlek hem zo, vroef, zo die trein in. Hij moest naar een asielzoekerscentrum in Emmen hier ergens moeten zijn. En dan ging de deur ging zo dicht. Ik zat met zo'n verbaasde bek, zat ik zo kijken en ging de trein zo door. Dat was mijn mooiste ervaring ooit in de trein naar Ommen. Ik dacht, ik deed hem eventjes voordat ik hem straks ga doen. Vind ik fijn dat jullie allemaal zijn. Zijn er ook vriendinnetjes mee van jullie? Die zitten erachter? Oké, die mogen niet bij jullie dan. Dat zijn regels. Oké, hartstikke goed. Je mag wel lachen, waar zitten de dames van de heer hier vandaan? In de bestuurskamer. Oh, die zijn er helemaal niet. Die lullen gewoon, er zijn helemaal geen dames hier. Ah, oké. Okay. Oh, die zijn er in de bestuurskamer nu. Goh, oké. Okay. Wat betekent dat? Gewoon waar de airco is. Die zijn berry zoeken. Die zijn ook berry zoeken, ja. Ik maak wel een beetje zorgen van berry. Maar goed. Dus ik ga even op de berry. Mijn vriendin is ook nog mee, maar ik zei dat kan niet, want het is te druk. En er was geen mensen. Ze hebben geen plek genoeg, dus ik vond het wel leuk. Nou, ik zit nu in een relatie, al 10 jaar hetzelfde meisje. En het is een beetje sleur, maar niet zoveel uit. Weet je wat mooi, dit vind ik zo mooi in een relatie, hè? Dit vind ik het allermooiste aan een relatie. Ik zit soms wel eens in bad. Zit ik in bad? En ik kom mijn vriendin zo de badkamer ingelopen. En zeg zo, hey, zit je in bad? Zeg ik, En ze mag ik ook in bad? En zeg ik, tuurlijk mag ik ook in bad, snap je? Het is op ons huis, op haar bad. Ze kan niet zeggen, nee, tuurlijk mag ik ook in bad. Maar nu komt het, en dit vind ik zo apart aan een relatie. Ik heb al in bad geplast. Ik heb al wat geplast. Meerdere keren zelfs. Maar dat kan ik ook niet zeggen. Ik kan niet zeggen, hey, je bent de grootste vriend die er bestaat. Is het dan een uur mijn eigen pissen de keer? Dat kan ik ook niet zeggen. En nu komt het. En dit vind ik zo apart aan de relatie. Dan ga zij in bad. En dan vind ik haar een vies wijf. Het is zo raar hoe dat werkt. Dan gaat ze erin. Dan gaat ze ook worden. Dan denk ik, godverdamme. Dat ze met water in de mond zo. Dan denk ik, ik stap er vanuit van. Hier ga je bij zitten. Het is gewoon zo. Jammer dat ze er niet bij is. Dan ik ga straks echt beginnen. Ik ga straks opkomen met muziek van de echte Jans. Ik hoop dat het komt. Ik hoop dat het goed komt. Hey, hartstikke mooi. Mocht je dus lachen, lach. Deze show heb ik nog nooit eerder uitgeprobeerd. Dus mocht het alles op zijn bek gaan, dat kan wel ook. Maar dan is dat ook lachen. Dus dan wordt sowieso wordt dat lachen. Ik ga straks even beginnen. Straks komt hier nog een ding staan. Dat gaat helemaal goed komen. Ik ga straks even weg. Kom ik meteen weer terug. En dan gaat de show echt beginnen. Hallo? Deze doet het helemaal niet.
Hey jongens, dit was de Gypsy Mafia vlog. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet dit filmpje te liken en te abonneren op ons kanaal. Ik ben met Esteban en Rashid Melle van de Clipfabriek. En nou ja, als je niet liked of abonneert, dan heb je niet geleefd. Heb je onder een steen geleefd. Proost. Fuck you all, man. Fuck you.